opnieuw heel slecht weer en water wat uit het niets lijkt op te komen. De organisatie besluit de etappe te neutraliseren. De auto van Aart Schoon is aan, die krijgt ook te horen: het is voorbij hier, je kan terug. Zij zien ook dit en zij zullen beseffen: het is niet te doen. Een truck van de organisatie, die probeert het, want die moet ook deze route rijden. Maar ze komen vast te zitten. Toch is er ook reden om een feestje te vieren, voor Egbert zelf. 40? Wat 40? Ietsje jouwe, bedankt. Nee, 43 is hij geworden. Gefeliciteerd. Dankjewel. Dus ik ben nu afgelopen 3 jaar iedere keer met de Dakar Rally mee geweest. Iedere keer jarig in de rally. En vandaag hebben ze voor jou als verjaardagscadeau de hele proef maar afgelast. Ja, ik had ook meteen gezegd, dat was niet nodig geweest jongens. Ik had veel liever andersom gehad, dat ik bijna niet aan het eind kon komen. Maar nee, dat was niet nodig geweest. Ik vind het jammer. Maar, ik snap het wel. Ik hoorde van de bos dat hij er heel diep water moest. Dat het bijna niet ging. Dus ik snap de organisatie wel. Ik vind het gewoon jammer.